on est pasteur Alberto. Tia parole de vie gratina wana koloba malbeko kwela mitema na biso lokola mbula we ko petola we ko kangola ya we zonga biso tozala sumi na liloba na ona ngoma oyo na kombo na Yesu Masia wana tokoyoka maloba na otocha na misala na telemeli nyonso ezali ya distraction ya dérangement ya mfutuma ya batake nyonso konisata na koya kodétruire moma oyo tobebisi yango toranda oni les sans effet na kombo na Yesu Saint-Esprit soit contrôle na moma oyo kadi na wesi Au nom de Jésus-Christ, Seigneur de gloire. Amen, amen. Amen. Tangu nazopesa mikro na pasteur Alberto azoleka tozobetela nzambe. Goede krachtige God. Tangu ekoki oyo olingo lobila biso. De tijd is aangesproken waarbij u tot ons spreekt. Banzela ya marobana mosantu. Door middel van uw Heilige Geest. Ngai ona temi libosa peuple na yo. Ik die nou sta voor uw volk. Nakita. Molimo asala kati na ngai. Maar dat de Geest in mij mag werken. Saint-Esprit te invite présence na ana biso. Heilige Geest, wij roepen u aan in onze ziel. J'ai autorité, pouvoir, puissance op pesanga. En ik neem de autoriteit die u mij heeft gegeven. Om alle machten en werken van Satan te verjagen. In de naam van Jezus van Nazareth. Amen. Amen. Amen, amen. Amen. God is zijn woord gestuurd om vandaag tot ons te spreken. Ik ga bidden voor de vertaling. Au nom de Jésus, amen. Oui, Zambé God is tot ons spreken. En wij moeten ook ons eigen deel doen. Amen. Amen. Wij allemaal, als we uit huis gaan, we hebben zelf gezegd, ik ga naar het huis van de Heer. Amen. Amen. Jij zelf hebt in jezelf gezegd. Je zegt tegen jezelf. Ik ga naar het huis van de Heer. Misschien heeft iemand je onderweg gevraagd. Je ziet er mooi uit, je hebt je klaargemaakt, waar ga je naartoe? En je zegt, ik ga naar het huis van de Heer. Amen. Amen. Wat ik wil vertellen. God woont niet in dit gebouw. Amen. Amen. Het is niet dit gebouw. Omdat wij binnen willen zijn. Dat wij willen vluchten van de zon, vluchten van de regen. En goed willen zijn met instrumenten. Daarom zijn we hier. Maar in werkelijkheid is dit niet per se het huis van God. Amen. Wij weten dat wij hier zondag zijn. Maar andere mensen waren hier zaterdag. Waarschijnlijk waren anderen hier vrijdag. Wat ze hebben gedaan, weten wij niet. Maar het is niet het huis van God. Maar het werkelijke huis van God zijn jij en ik. Amen. Amen. Iedereen is uit zijn... Iedereen is met God uit het huis gekomen en neemt hem hier naartoe mee. En wij komen dan samen om hem te prijzen. Wij allemaal zijn opnieuw geboren. En wij worden dan kinderen van God genoemd. Of gelovigen. Dus wij zijn huizen van God. Omdat God zelf heeft gezegd, hij wil niet meer in tempels wonen. En de synagoges wonen waar mensen hebben gebouwd. Want daar zijn heel veel slechte dingen. En je moet zijn woord gehoorzamen. Hij zei, ik wil zelf mijn huis bouwen. Die ik heb gebouwd met mijn krachtige handen. Waar ik in wil wonen. Dus wij allemaal
zijn als huis van God gebouwd. Jij en ik zijn huis van God. En God is gekomen in zijn geest. En hij woont in ons. Omdat jij het huis van God bent. Toen jij kwam met je huis, liep je al met je God. Amen. Amen. Je liep al met hij neemt hem mee tot aan dit gebouw. En omdat God met jou is, wilt hij tot jou spreken door het woord. Maar jij zelf moet jezelf openstellen. Jouw oren, jouw ogen, jouw hart en je ziel moeten goed opengesteld zijn. Om te horen wat God in jou tegen jou wil zeggen. Halleluja. Amen. Daarom bij de hulp van de Heilige Geest nodig. Want de Heilige Geest is van God. Als je luistert naar de Heilige Geest, alles wat er geschreven is, dus in een plaats hebben in je ziel. En het zal ook vruchten hebben. Amen. God heeft een thema gegeven dat wij samen kunnen delen. Het thema is de bescherming. Amen. Amen. De bescherming. La protection. De bescherming. Dat is het thema dat God ons heeft gegeven. En waarom stuurt God dit thema? We gaan lezen naar de geschriften. En we zullen begrijpen door middel van de versen. Amen. Amen. God heeft gezegd in Deuteronomium. In Deuteronomium hoofdstuk 29. Vers 9, hoofdstuk 29. Deuteronomium 29 heeft God gezegd. Alle dingen die licht zijn, die wij niet hebben gezien. God heeft gezegd, alle dingen die jullie kunnen zien met jullie ogen, is voor jullie. Maar wat is bewaard, is voor mij. Halleluja. Amen. Hij heeft gezegd tegen de kinderen van Israël, alles wat ik jullie laat zien, is voor jullie. Neem jullie deel. Maar hetgeen wat ik niet heb jullie laten zien, is voor mij, is van mij. Halleluja. Amen. Donc yangwana siko na bana Israël na tangwana. Donc nganzambe. Ik God. Soki naza na posela undila bino. Als ik voor jullie wil vechten. Ngai nzambe so naza na posela undila bino. Als ik voor jullie wil vechten. Ngai na ko bundela banani. Want ik zie jullie vijanden en ik zal jullie verdedigen. Amen. Daarom, het thema is de bescherming. Waarom de bescherming? God heeft al zijn deel gedaan. Wij waren allemaal schepsels van God. Want iemand is gemaakt naar het beeld van God. Je kent het verhaal van de schepping. Adam is geschepen. En er is zand gepakt en hij ingeademd en hij is de mens geworden. Dus wij zijn schepsels van de Heer. Niemand wordt geboren als kind van God. Halleluja. Amen. Niemand is geboren als kind van God. Wij zijn allemaal geboren als scheppingen van God. En via het lichaam van Adam. Halleluja. Amen. En om een kind van God te worden, wanneer wij worden opgevoed en wij groeien op. Als je genade bent om in een huis van dienaren van God op te groeien en de dingen die je zeggen, neemt een plaats in je ziel. Dus God is aan het planten in jouw hart. En nu moet jij dus zelf de wijsheid en intelligentie hebben om het te bewaren. Als je ouders hebben je van iets hebben verboden, het woord komt binnen en is een beetje als het geplant wordt. Ook al je doet het niet, maar één dag, wanneer je eindelijk volwassen wordt, weet je zelf wat je doet. Daarom, om iemand om betrokken te zijn en een kind van God te worden, moet hij eerst overtuigd worden door de Heilige Geest. De Heilige Geest die moet ons overtuigen. Omdat wij een plaats in onze ziel overlaten, waar de Heilige Geest binnenkomt en ons weghaalt uit de werking van Satan en ons meeneemt naar de route die wij moeten nemen.
En hij laat je zien dat het een slechte pad is. En hij brengt je naar het goede pad. Dat je dat het eeuwige leven geeft. Daarom moeten wij kinderen van God door het woord van God te accepteren. Via de verbinding met de Heilige Geest. Wanneer wij de Heilige Geest ons laat overtuigen. En wij zien dat wij ons fout hebben gemaakt. En bekennen en bekeren. Zijn we kinderen van God. Maar wanneer wij kinderen van God worden, stopt het niet daar. Het eindigt niet daar. Satan is boos wanneer mensen vanuit zijn kant worden gehaald. Amen. Hij is niet blij. Hij wil over ons regeren. Hij laat zijn demonen over ons regeren. Veel mensen hebben een duivelse bezetting. Die Satan heeft gestuurd om te werken in ons leven. Zolang wij nog kinderen van God zijn. Maar wij als kinderen van God, door de hulp van de Heilige Geest, met zijn kracht, helpt God ons met zijn kracht. Wij zijn weg uit de kant van Satan. En we zijn gewassen door het bloed van Jezus. En door de werking van Christus aan het kruis. Halleluja. Amen. Zijn we kinderen van God geworden. En het eindigt niet daar. God weet dat wij zijn kinderen zijn geworden. Maar hij moet zijn deel doen als God. En wij als kinderen moeten ook ons deel doen. Halleluja. Amen. Dus wij kinderen van God hebben ons deel om te doen. En God doet ook zijn deel. Halleluja. Amen. Daarom is het thema de bescherming. God laat ons niet achter. Hij laat ons niet om uit de kant van Satan te zijn. En om zo te laten zonder bescherming. Halleluja. Amen. Zonder bescherming doet hij niet. Hij houdt ons weg uit de kant van Satan. En hij weet dat Satan ons pakt als een leeuw. En hij wil ons gelijk terugpakken. Om terug te gaan naar zijn kant. Zij weet op de laatste dag dat hij niet zelf zal eindigen in de hel. Maar dat zijn met veel mensen meegevallen. Dat is zijn missie. Als je leest in Johannes 10:10. Halleluja. Daarom stuurt God zijn bescherming. Bescherming. Zodat wij beschermd zijn. Maar jij die bescherming krijgt, om jouw deel moet je deel doen. God doet zijn deel. Hij ziet wat hij heeft. Als hij zwak is, doet hij zelfs zijn goddelijke interventie. Want waar onze kracht eindigt, begint hij. Omdat wij bij zijn kant zijn. Amen. Daarom veel kinderen, kinderen van God, we zijn aan het huilen. We zijn aan het lijden. Omdat wij de bescherming van God in ons hebben genegeerd. We vragen ons af waar de bescherming is. We zien hem niet met onze ogen. Dus de strijd die we hebben is... Wie kan het demon zien? Wie staat er ooit gezien? De strijd die wij dagelijks hebben is in de geest. Het is van de duistere wereld in de geest. Het is van de geest uit de duistere wereld. De geesten van Satan. Amen. Daarom het is een geestelijke strijd. God die zijn geest in ons heeft gelegd, kan ons laten zien door middel van onderscheiding. Zodat wij ons kunnen verdedigen. We hebben ook geestelijke bewapening die onze bescherming is. Om ons te beschermen tegenover Satan. Halleluja. Amen. Veel mensen zien die bescherming niet. Omdat wij onze geestelijke bewapening hebben laten vallen. We dragen het. Het is een soldaat die gaat vechten. En hij krijgt een bescherming. En hij krijgt zijn pakken. Allerlei dingen. Wapens. En deze man vindt het te zwaar. En die laat het zitten. Maar dan komt de vijand dus super snel aanvallen. Hij laat al zijn bewapening vallen. Waarmee je jezelf kan beschermen.
Alléluia. Amen. Daarom, wanneer wij pijn zien als kinderen van God, ik zeg niet als scheppingen van God, scheppingen van God zijn nog aan de kant van Satan. Wij, je kan de schepping van God zijn, ook al bid je, ook al zing je, ook al werk je voor God. Maar omdat je nog een kind van God bent, heb je nog steeds die goddelijke bescherming. Halleluja. Ik zeg het nogmaals, wanneer een schepping van God hier is, moeten wij om te bekeren, om te bekennen en Jezus te accepteren als onze koning en redder, zodat wij onze geestelijke bewapening zullen krijgen. Amen. Wanneer je nog geen kind van God bent, wanneer je nog een schepping bent, al kom je naar de kerk, de genade van God kan in je zijn, maar die geestelijke bescherming, goddelijke bescherming, zal niet in jou zijn. En het zit alleen maar in kinderen van God. Amen. Het is alleen maar in kinderen van God die opnieuw zijn geboren. En kinderen van God hebben het meerdere categorieën. Kinderen van God die alle zondes hebben achtergelaten. Maar als je een kind van God hebt, weet maar zeker dat je bewapening moet hebben. Want hij nog steeds dingen van Satan in jou. En God kan je dan niet beschermen. Alléluia. Amen. Daarom ziet God het woord voor de gemeente. Ook iedereen die ons van veraf. Dit woord is voor het lichaam van Christus. God heeft ons altijd bescherming gegeven. Geestelijke bewapening. We gaan lezen in Efeziërs. Chapitre 6, verset 11. Hoofdstuk 6, vers 11. Maman, j'ai notre sur la lingala. Ephésiens 6, 11. Efeziërs 6, 11. Ah, on va ajouter le équipement, on va la servicio pour la protection de la biso. Soda amemaka bibundeli na ye bino pe bokamata bibundeli nyonso oyo nzambe apesaka mpo zabulu akwesa bino te. Akwesa bino te na mayele na ye ya mabe. Amen. Tofandi na kombo Yesu Kristo. We kunnen gaan zitten in de naam van Jezus. Tozana ba armure spirituelle. Wij hebben geestelijke bewapening. Apôtre Paul. Het woord heeft apostel Paulus gezegd. En het is gezegd tegen de broeders en zusters van die tijd. Want de hele gemeente was in Efeze. Het was een bewegelijke stad. De zaken van God waren ook sterk. En het is geboren door middel van de onderwijzingen van apostelen. In die tijd in Efeze. Ze waren opnieuw geboren. Ze hadden hun hart bekeerd. En God zei omdat ze ik moet op ze letten. En ik zal ze de geestelijke bewapening geven. Waarmee ze zich kunnen verdedigen tegenover Satan en zijn demonen. Heilige Geest. Die zat in hen omdat hun tempels waren van de Heilige Geest. En is ze allemaal bewapend. Ministers, ouderen. Iedereen was goed bewapend. We kunnen niet door alle dingen gaan. We nemen gewoon. We hebben een soort van bewapening in de gebed. Wanneer je zijn er vele manieren van gebed. Je kan voorbeden hebben. Misschien vasten. Nog beden. Je kan nog veel manieren bidden. Om je te bewapenen tegenover de vijand. Ik zeg het vaak. Zolang we op deze wereld zijn. En Jezus Christus gaat Satan hij gaat ons niet achterlaten. En hij wil ons teruglaten. Zodat wij één dag samen met hem zullen gaan rijden. Daarom
Bande kon Efes. Bande tiki na bango. Badia soto MBS koki. Ze zeiden we hebben gedaan. Na na louange, na adoration. Ik bid, na zali moet intercesseur, na zali intercesseur. Ngai kuta beta kana ba instrument, na beta kana guitare, ai koki. Nazo sala nzambe. Ba armi wana ta prier, ba jeune ba tête. Ezala quelque part. Bible ko tu va. Na kendo kum sanzame ndengwana. Alléluia. Ik ga God zo prijzen. Batika ka mitika ka. Ba déposer ba armi. On ba penser mission d'excès soldat. Soldat va déposer armi na ya. Azali bile ennemi. Die is zwak tegenover de vijand. Azala facile ba kanga na ennemi. Hij wordt makkelijk tegen de vijand. Ko se défendre te. En die kan ons niet protection katina ete. Azalo ka protection te. Hij is geen bescherming. Ya auto monike bande ko na lingo ba satana ko me ko frapper bango. Daarom zie je dat Satan naast in de gemeente staat. Omdat ze bewapening hebben laten vallen. Paulus zegt dit. De slechte dingen die ze zien is hun eigen schuld. Ik heb gedaan wat ik moest doen. Ik heb de eigen en die maar ze laten de bewapening niet en ze zeggen dat ze naar en ze laten mensen omdat ze en zij moeten ook hun deel gaan doen. Halleluja. Amen. Dit woord is niet alleen voor wij zijn ook dit woord is ook voor ons. Het onderwijst ook ons opnieuw geboren kinderen van God. Dienaren van God, diakenen, ouderen. Veel dienaren hebben hun bewapening laten liggen. Veel ouderen hebben hun bewapening laten liggen. Vele diakenen hebben hun bewapening laten vallen. En je ziet dat Satan komt tot in de gemeente, het lichaam van Christus. Komt tot in... Omdat mensen een bewapening hebben laten vallen. Amen. Wij als gemeente, wij dansen mee met de lofprijs. Maar omdat de bewapening van God ligt. Wanneer het tijd is tot van God luisteren. Er staat dan, doe je oren dicht, niet luisteren. Niet luisteren, doe je oren dicht. En je ziet iemand is bom aan het worden. Je ziet iemand is fysiek hier. Maar zijn geest is al lang thuis. En die zijn aan het nadenken over wat hij in de koelkast heeft gelaten. Die zijn aan het nadenken over wat hij... Over een probleem die hij heeft. En die is niet hier. Omdat je bewapening gaat vallen. Amen. Je denkt aan je zieke broeder of zuster in Afrika die ziek is en je moet geld sturen. Amen. Amen. Maar een werkelijk kind van God die gevuld is door de Heilige Geest, die heeft zijn geestelijke bewapening. Die is oplettend. Zijn aandacht, wanneer het woord wordt gedeeld, is om het woord te nemen. Om het deel van het woord te nemen. Daarom mijn broeders en zusters, velen in ons. Ik kan niemands hart hier zien. Ik zie alleen maar wat je... Ik zie alleen maar jongeren, ouders, kinderen. Mijn hart kan jullie ook niet zien. Maar God zelf ziet jullie harten. Amen. God zelf ziet onze harten. En hij ziet hoeveel een bewapening hebben laten vallen en geen bescherming hebben. Hij ziet hoeveel ouders en jongeren een bewapening al lang hebben laten vallen. En nou geen bescherming meer hebben. Er is geen geestelijk pistool. Halleluja. Daarom doet God zijn deel. En wij allemaal nieuwgeboren kinderen van God. God is zijn deel gelegd in ons. En hij geeft ons die bewapening van de Heilige Geest. En hij laat het ons aangeven. Maar jij zal het voelen door de Heilige Geest. Amen. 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 Amen.
Als je als broeder of zus hier bent, en je voelt vraag de hulp van de Heilige Geest. De Heilige Geest, Hij is al in jou om jou te helpen. Hij is het grootste van onze hulp. Hij troost ons telkens wanneer je vraagt. Halleluja. Amen. Daarom hopelijk zal dit stuk uit de velen in ons zoeken bescherming bij mensen. Halleluja. Amen. Wij zoeken bescherming bij mensen. Een probleem, een gezondheidsprobleem. Misschien van je kinderen of van je echtgenoot. En je vindt het niet duidelijk. En je gaat naar een profeet om protectie te krijgen. Je gaat naar een profeet of een persoon die je dan bescherming moet geven. Wanneer die je ziet, kan hij je beschermen. Omdat er dingen niet tot jou zijn gekomen. Misschien gezondheid. Misschien ben je echt goed. Ben je beschermd en kan hij het niet meer doen. Halleluja. Amen. Daarom velen in ons als kinderen van God. Wij laten de werkelijke bescherming van God bewaken neer. Misschien geeft die man jou een beschermen. Of wat dan ook om je te beschermen. Misschien geeft hij je water om je te beschermen. Misschien zand om je te beschermen. En je denkt dat je beschermd bent. En je bent onzichtbaar voor de mode. Halleluja. Velen in ons hebben de werkelijke geestelijke bewaking die laten zitten. En wij nemen dingen die mensen hebben gemaakt. Halleluja. Amen. Daarom iedereen die hier is en die naar het woord luistert, moet kijken naar onze levens. De aanvallen die je krijgt, waarom krijg je die? De dingen die je ziet, waarom zie je? Ben je werkelijk een kind van God? Is God Heilige Geest in jou? Maar staat er niet aan met de demonen? Hoe zijn ze bij jou gekomen? Via welke gat zijn ze binnengekomen? Welke poort nemen ze? Dat wil zeggen dat je bewapend bent. Want wanneer je helemaal bent bewapend, zal hij komen en dan zit je aan het voorbidden. En hij komt en je ziet je tijdens je nachtwaken. Hoe gaat hij binnenkomen? Omdat als je bent telkens actief tijdens bidden en vasten. Maar ze zullen zelf eindigen. Daarom mijn broeders en zusters. Sommige fouten die je maakt. Want God is zijn wil. Alle mensen in Efeze hebben wapens laten vallen. Maar God heeft de genade gegeven. En dan stuurt zijn woord naar en hij zegt, zeg tegen hen, ze hebben die bewaking. Ze moeten die oppakken. Voor een bescherming. Om zich te verdedigen wanneer de vijand komt. Halleluja. Amen. God heeft goede dingen gedaan. In de openbaring van apostel Paulus. Door ministers te zetten. Het is goed. Hij heeft 5 ministeries gelegd. En ieder heeft zijn eigen deel. Maar die hebben niet de kracht om jouw ziel te beschermen. Die hebben de kracht niet. Ze kunnen bidden. Ze kunnen de genade van God hebben. En God zal maar ze hebben niet de kracht om jouw ziel te beschermen. Maar God heeft de kracht om jou. Jijzelf hebt de kracht, want toen Jezus zei, ik heb je de autoriteit gegeven om te bewandelen boven slangen, om te bewandelen boven schorpioenen en bidden voor de zieken en die zullen genezen. Heeft het niet... Hij zei niet alleen bij ministers, hij zei tegen alle nieuwgeborene kinderen. Halleluja. Amen. Maar we moeten kijken naar onze levens.
Wij christenen zijn als Christus. Wij zijn mensen die telkens huilen. We kunnen niet mensen zijn die telkens huilen. We zien mensen die bidden naar... En je gaat naar binnen die gemeente. En je ziet gewoon ze zijn in. Want ze geloven in de bescherming van hun afgod. Tot wie ze bidden. En zij geloven. En ze voelen dat ze een bescherming krijgen en gaan met alle zekerheid weg. Maar het is iets dat een mens maakt. En het spreekt niet. Maar ze beschermen het als hun bescherming. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Daarom wij kinderen van God. Wij moeten wakker worden. Wij moeten wakker zijn. Wij zijn pastoren aan het oh, ze kunnen niks. Ze doen helemaal niks. Maar wat doe jij? Jij als stem van Heilige Geest. Wat doe jij hier? Jij opent de poort. Waardoor moeten andere mensen die voor jou sluiten. Je doet je ramen open. Hoe moeten andere mensen die voor jou sluiten? Het is duidelijk. Iedereen heeft zijn eigen bewapening. Jij hebt je eigen bewapening. Daarom moet Satan eigenlijk niet aan je leven kunnen komen. Want jij bent beschermd. Halleluja. Amen. Ik geef een voorbeeld. We zien kip. Kip. En hen. Wanneer die kuikens krijgt. Kennen die kuikens de stem van de moeder al? En de moeder kent de stem van de kuikens. Ook al zijn het drie, maar ze kent de stem van alle kindjes. Halleluja. Amen. Eén vogel die je veel ziet in Afrika, niet hier. Ik kan hier ook zijn. Maar in Afrika zie je vogel. Die vogel houdt van kuikens. Alleen maar van kuikens. Want dan kan het niet meenemen. Maar die kuikens is wel. Maar wanneer die vogel komt en door die kuikens weet je moeder dat ze haar kinderen moet gaan beschermen. En de kinderen kennen die vogel. En ze weten dat zijn vogel is, maar geen kip. En die eet toch. En ze rennen snel naar de moeder. Om zichzelf te krijgen. En ze gaan onder de vleugels van de moeder. En de moeder zit boven. En die vogel zal omdraaien. En zolang die moeder de kuikens beschermt, zal die moeder eigenlijk weggaan. Halleluja. Amen. En de kip die onderwijst ons. Halleluja. Amen. Daarom wil ik zeggen, God laat ons niet dat de vijand ons en bij onze zwakte staat pakken als we op de goede weg staan. Wanneer de vijand aanvalt, moeten wij ons met onze bewapening verdedigen. Maar wanneer ze zien dat onze capaciteit op is, God is naar ons aan kijken. En ze zien. Je bent een kind van God. Maar God zal je niet achterlaten. Hij zal voor je staan. Halleluja. En hij zal de strijd vechten die jij niet ziet. Zoals we hebben gelezen in Deuteronomium. God vecht de strijd die wij niet zien. God is de Allemachtige. God staat boven de macht van Satan. Daarom mijn kinderen van God hebben de bescherming. We hebben die bescherming. We moeten niet in het noorden, zuiden, westen kijken. We hebben die zelf. Wij moeten ons alleen klaarmaken. En wij die onze bewapening hebben laten vallen, moeten het oppakken. En het terug gaan dragen. En het is geestelijk. Halleluja.
Alléluia. Amen. Daarom. We gaan nogmaals lezen. David 46, verset 2. David 46. Pardon, psaume à David. Psaume à David. De psalm van David. Psaume à David 46, verset 2. 46 vanaf vers 2. Ook al zijn heel leger. Het kan zijn ziel niet beschermen. Het kan zijn lichaam niet beschermen. Daarom zoeken zij beveiliging bij de Heilige. Alléluia. Nzambe azali esika oyo tokoki kobombana. Amen. Asalisaka biso na ntango ya pasi. Yango wana tokoki kobanga te. Ata mabele eningani. Ata bangomba ekwei na kati ya ebale monene. Ba ebale tie makelele pe ebimisi fulufulu. Ba mai etomboki pe eningisi bangomba. Ebale moko ezali kosepelisa mboka ya Nzambe. Mboka ya bosantu esika ye moko afandaka. Nzambe azalaka kuna. Yango eninganaka te. Kobanda na ntongo Nzambe ayaka kosalisa yango. Soki ye atomboli mongongo mabele epasukaka. Batu ya bikolo na bakonzi na bango bayokaka somo. Yawe yango ya nyonso azali na biso. Nzambe ya Israel apesaka biso makasi. Amen. Masuka noana. Amen. Amen. Yango bandeko tanto lobaka minoko na biso Nzambe na Abraham. Wanneer wij lezen over de God van Abraham. Nzambe na Isaac. De God van Isaac. Nzambe na Israël. De God van Israël. Het is geen grapje. Het is geen grapje. Hij is echt krachtig. De namen die wij lezen in de Bijbel zijn Toen ze een probleem hadden, vluchten ze steeds naar God. Want ze wisten dat zij op hun eigen kracht die oplossing niet zouden krijgen. Daarom was het geheim van David. In alle strijden van zijn vijanden rende hij telkens naar zijn vader. Want dan hij ging naar zal hij luisteren naar zijn gebeden en zijn geweld luisteren naar zijn vader en hij zal hem komen helpen. Halleluja. Amen. Is die God van David niet jouw God? Is hij veranderd? Is hij de God van recht en veiligheid? Zal hij alleen werken voor één persoon en niet voor de rest? Halleluja. Amen. David is iemand zoals jij en ik. Maar toen hij zijn leven gemaakt bij zijn vader, heeft God naar hem geluisterd. En begon te luisteren om hem hulp te sturen wanneer hij wanneer iets kleins aan de hand is, beginnen we al bang te worden. Een klein windje en we zijn al bang. Want er is geen beveiliging. Omdat jij zelf je zo achterlaat. Daarom wil ik zeggen, voor onze bescherming, het ding wat wij moeten doen, allemaal in onszelf. God is met ons. God laat zijn kinderen niet achter. God slaapt naar rust niet. Wanneer wij slapen, toen wij vannacht hebben geslapen, heeft God zijn engelen gestuurd om ons te beschermen. En ook hoef je op gezin te waken. Toen de strijd kwam die jij niet hebt gezien, heeft hij je ogen gesloten en hij stuurde zijn goddelijke legers. En de vijand kwam je aanvallen. Ze hebben je huis gezocht, maar ze konden het niet vinden. Ze zoeken de plaats waar je slaapt en ze vinden het niet. Omdat de andere engelen al voor jou geschieden is dat je het ziet. Maar wanneer je wakker wordt en je wilt bewegen, jij denkt je bent wakker geworden op je eigen kracht. Maar het is God die je echt wakker gemaakt. Hij heeft voor jou vele strijden gevochten die je niet hebt gezien. Zelfs jouw kinderen ben je vergeten. Maar God heeft ook voor je gestreden terwijl jij het niet zag. God schrijft de slaap en slaapbekleed. Hij doet zijn deel. Een ander deel moeten wij ook gaan doen. Halleluja. Amen.
We moeten kijken waar we onze bewapening hebben laten vallen. Om de bescherming weer te gaan zoeken. Waar hebben we onze bewapening? Kijk naar de strijd die je vecht en niet op eigen kracht kunnen verwinnen. Je kan jezelf niet beschermen. Want je bewapening ligt op de grond. Andere mensen lezen de Bijbel alleen hier. Alleen hier. Alleen hier. En je leest deze tijd zo. En je wacht tot volgende week om weer te openen. Maar het is... Alles wat je zoekt in de wereld zit hierin. Om je vijanden te overwinnen ligt het antwoord daarin. Het is niet bij een pastor of minister. Of bij een profeet. Het antwoord ligt alleen maar in de Bijbel. Daarom heeft God gezorgd dat het woord overal op de wereld kan komen. Zodat de bewapening tot iedereen kan komen. Maar onze bescherming ligt in de Bijbel. Bij alles. In alle boeken ligt het antwoord. Je wil een strijd winnen. Niet op eigen kracht. Kom terug naar het schrift. En wanneer je valt, vraag je aan God de kracht. God is altijd aan het opletten om ons te helpen. Halleluja. Amen. Daarom moet je kijken waar je je bewapening hebt laten vallen. Je hebt geen tijd om je Bijbel te lezen. Het woord waarin Satan is overwonnen. Het woord is krachtig. Dit overwint Satan. Hij zei, alles is overwonnen door het woord. Halleluja. Amen. Satan is Jezus gaan verleiden. Hij heeft geen mes gepakt of steen gepakt. Hij heeft alleen maar het woord gepakt. Het woord dat Jezus heeft gebruikt zit ook daar. Jij kan die ook gebruiken. Alle aanvallen van Satan kun je ook weer door het woord. Lees het woord van God. Halleluja. Amen. Als je leest in Jozua 1. Hij ziet de weg die wil nemen. Mensen gaan je aanvallen op de weg. Maar je moet het woord op de eerste plek zetten. Je moet het lezen dag en nacht. Want hierin vind je de oplossing om Satan te overwinnen. Halleluja. Amen. Alléluia. Daarom wij velen van ons hebben onze bewapening laten vallen. We zien dat het is klaar. God weet het zelf ook al. Je bent alleen 2 minuten, dus God weet het ook al. God weet het. Hij heeft zijn deel gedaan, jij moet naar jou doen. Weet mijn broeders en zusters. Lees het woord van God en bid. Zoek een manier om te vasten. Zeg tegen je lichaam, vandaag zal ik vasten om het aangezicht van God te zoeken. Zoek niet alleen de kerk. Zoek je eigen manier om te bidden. Je kan zelf ook je nachtwaak doen. Aanbidding en lofprijs. Om de geesten van Satan te verjagen. We zagen hoe de geesten weg waren gejaagd toen David stond. Amen. Daarom zien wij, veel van ons hebben onze bewapening laten vallen. We worden snel zwak en zoeken bescherming voor allerlei mensen. En je verwacht allemaal rare dingen voor je bescherming. En het is allemaal leugen. Halleluja. Amen. Laten we een vers gaan lezen. Dans chapitre 54, verset 17. Jesaja 54, 17. Esaïe 54, verset 17. Jesaja 54, vers 17. Maman tangi bishalingala. Esaïe 54, verset 17. Parole pe tolo baka mingi na pete nyoso tu. Tolo baka mingi na pete parole. Mais polo ko chama pratique comme problème. Natangi na kombo na Yesu Masiya, Esaïe 54, 17. Bato oyo
kosala bibundeli po na kobundisa yo bakosala mosala ya mpunda mpe soki mutu afundi yo na tribunal akolonga ye wana ezali makambo na bombeli basali na ngai yango ezali ndenge na kolongisa bango ngai yawe mutu nalobi boye. Amen. Merci maman Vanina. Ah, we zullen het solution zijn 54 17. In dit vers werd gezegd. Maar de armen jongens we zullen prepareren voor alle armen. Bij armen jongens. Alle wapens. Dat we moeten jongens toe om ze voor jou. Alle wapens die voor jou zijn. Jij als kind van God. Jij als dienaar van God. Satan is het demonen zullen allerlei dingen tegen jou proberen. Omdat hij mensen gebruikt zoals wij niet. Halleluja. Wanneer wij een demon zien. Demon die kan zijn en je eet wat je eet. Maar in hem heeft Satan een geest gezet. En dat noemen wij hekserij. Die zit dus in een mens. En die mens lijkt normaal. Maar Satan zet er geesten in om mensen slechte dingen aan te doen. Hij geeft hem wapens om mensen aan te vallen. Halleluja. Amen. Daarom alle wapens. Die Satan is de demonen zullen klaarleggen. En die ze beklagen wat via mensen in je gemeente en familie. Er komen mensen in je gemeente. En ze maken hun eigen plan. En ze komen met hun wapens. Omdat jij een kind van God bent. Omdat jij een dienaar van God bent. Heb jij die goddelijke bescherming. En heb jij ook je bewapening. Om jezelf te verdedigen en het werk te doen. Amen. Alléluia, la paix ça m'a indexé kaka. Eza c'est je na biso pour la lundi c'est quand ça rappelle biso. Ik wil een klein voorbeeld geven. La biografie Adina Bala. Ik heb Adina Bala, Adina Musala Nzambe. Adina Bala zijn biografie. Reportage on basala kaya. Ik heb een verslag gelezen. Likolo kote samala muna solo. Hij was het goede woord aan het spreken. En door de bewapening van heeft hij zich verdedigd tegenover heksen en demonen. Maar op een andere dag. Halleluja. Claudius was blijkbaar en hij vond dat die persoon zijn werk aan het beste was. Er waren verschillende heksen uit Congo en Europa gekomen om hem te doden. Maar toen zijn gebed en toen zijn vasten waren hun werk aan het verpesten. En ze zijn gegaan. Toen ze kwamen bij zijn huis. Ze zien met hun geestelijke ogen. Ze zien dat hij slaapt als een baby. Hij sliep gewoon. Die persoon slaapt. Maar die is helemaal omgekeerd. Die begint te slapen. Maar allerlei engelen zijn hem aan het opnemen. Maar ze vragen zich af, hoe kunnen we hem aanvallen? En ze allemaal. Hij heeft allemaal demonen geroepen en ze zagen vuur. En die hebben hun bewapeningen verbrand. Alle werkingen en wapens waren verbrand. Ze zeiden nee, dit kan niet. En een engel heeft gezegd, ga terug. Maar ze kunnen hem niet doden. Hij is krachtig. Hij zei nee, ga weg. En ze hebben hulp gevraagd aan de demonen in het water. Ze hebben zelf ook gezegd, hebben geprobeerd met lucht, ik laat maar zitten. Ze hebben gevraagd aan de demonen van de ruimte. En die zeiden, we gaan daar niet proberen. Jullie hebben het zelf gedaan, maar jullie mogen het zelf afgaan. Ik hou het kort. En de vraag is waarom hij had zijn geestelijke bewapening. Halleluja. Amen. Hij had zijn geestelijke bewapening. Dus de wapens van de Heilige Geest waren op hem. En voor het slapen liet hij zich in de handen van God. Door middel
er wel gebeurd. Het is zijn lichaam, geen ziel, beide Heer. Daarom hebben hun legers hem niet aangekund. Daarom. Hij was een dienaar van God. En de taak die God hem heeft gegeven. Hij was een mens zoals zij. Hij heeft dezelfde manier. Hij was ook een heilige zoals hij. Maar hij is zijn lichaam geestelijk gelaten. En hij liet de geestelijke bewaking. En hij begon te wandelen via hoe God het wil. Iemand die de zieke bewaking met hem heeft. En bewandelt met iemand met die geestelijke bewapening moet vrezen voor God om het goed te houden. Halleluja. Amen. Dat deze getuigenis soms kracht mag geven. Er zijn andere mensen. Een demon kan je bij je nek gaan bij je zitten. En je vraagt je af waar die binnen is gekomen. En je vraagt je af hoe die binnen is gekomen. Als je zoiets ziet, moet je naar jezelf kijken. Welke poort heb ik geopend waardoor die binnen kan komen? Wij hebben onze huizen. We sluiten het af met een sleutel. Als je iemand ziet, dan weet je dat het een geest is. Het is een geest. Want als ik het gesloten met de sleutel kan ik binnen. Die moet eerst aankomen. Als die aankomt en ik wil niet openmaken, gaat hij weg. En gaat je deur niet kapot maken. Als je niet open wil maken, komt hij binnen. Hij maakt 50 rondjes. Maar als je niet open gaat maken, komt hij niet binnen. En zo is het ook met ons. Wij zijn kinderen van God. Tempels van de Heilige Geest. God in ons Heilige Geest. Die heeft controle. Hoe kan Satan binnenkomen? Als jouw poorten goed zijn gesloten. Halleluja. Amen. Daarom. La protection. Het thema is de bescherming. La protection divine is goddelijke bescherming is in ons. We moeten stoppen met telkens huilen. We hebben de goddelijke bescherming. Maar jij moet je wapens zelf opstappen. Begin het op te rapen bij het laten vallen. Zodat je niet meer zal huilen. Dat je jezelf kan beschermen door middel van gebed. Door middel van deze woord van God. Door middel van dingen van lofprijs en aanbidding te zingen. Halleluja. Amen. Zelfs onze kinderen, die hangen af van jou. Door middel van jouw gebed kunnen ze beschermd worden. Halleluja. Amen. Een moeder zingt. Je ziet een moeder die dienaar van God en die kinderen zijn gestort door geesten. En je belt iemand in Afrika. De profeet kijkt naar de dingen die mijn kind is. En omdat hij wil, jij nog met veel geld. Die vraagt je geld en die zal dan pas profetie gaan verzinnen. Hij zegt pak water, doe het voor de deur. Halleluja. Amen. En dan zegt hij, wat heb gedaan? Stuur mij gewoon naartoe. Halleluja. Amen. God kan jou beschermen. Halleluja. Ik zeg je dat dienaren van God niet voor je kunnen bidden. Maar wij zijn ook zelf bronnen voor de dingen die wij tegenkomen in onze levens. Ze hebben de autoriteit om over ons te bidden, maar wij spelen ook een grote rol in onze levens. Halleluja. Amen. We gaan de laatste vers lezen. Exodus 14:14. Exodus 14:14. Natangi na kombo na Yesu Masiya. Yahweh akobundela bino etumba
bino bokofanda kaka kimia. Amen. Amen. Yahweh kubundila bino. De Heer zal voor u vechten. Maar dit zei hij tegen de kinderen van Israël. Ze vroegen zichzelf af. Ze waren gestrest over de vijanden die hen aan het aanvallen waren. God heeft gezegd nee. God zegt tegen jullie. Ik zal voor jullie strijden. De gevechten die jullie niet zien. Jullie zullen rustig zitten. Amen. Vandaag is dit woord ook voor jou. Vanaf vandaag. Mama, papa, jeune fille, jeune garçon, tous allés. Ouders, jongeren. God zegt. Wij zijn beschermd door hem. Wij moeten niet meer stressen om andere dingen. Hij zal voor je dag en nacht gaan strijden. Stop met je onwetendheid en angst. God zei, hij laat je niet achter. Je moet rustig zitten. Dat betekent niet dat je niet moet bidden. Dat betekent niet dat je niet meer naar het woord van God moet kijken. Dat betekent niet meer dat je niet moet vasten en bidden en voorbidden. Non. Alléluia. Met rustig zitten bedoelt hij stop met bezorgd zijn en te huilen. Donc gardez silence dans l'ensemble. Wees rustig en kijk naar God. God heeft een bescherming voor jou. Halleluja. Amen. Ik hoop dat we hebben gehoord. Ik hoop dat iedereen zijn deel heeft genomen. Vanaf vandaag hebben wij goddelijke bescherming. We moeten het weten. God zal ons niet achterlaten. Hij zal ons niet achterlaten. Jezus heeft gezegd tegen zijn geleerden. De leerlingen werden teruggehouden. Hij zei ga. Ze zeiden onze vijanden zijn hier. Maar laat ons God terug naar de Vader. Ze waren bezorgd in hun harten. Jezus zei, nee, ik weet het goed. Ik weet, ik heb alles overwonnen, maar omdat staat er nog niet is, met zijn demonen zou je die niet achterlaten. Gaan jullie maar wachten in de hoge kamer in Jeruzalem. Wacht daar in de hulp van God. Die jullie 24/7 zal beschermen. Satan zal jullie zoeken en zal jullie niet vinden. Ze wachten daar. En door middel van gebed was de Heilige Geest gekomen. En toen de Heilige Geest tot hen kwam, waren ze goed beschermd. Wanneer je leest in het verhaal van de discipelen, lees alle verhalen. Zij waren allemaal gevuld met de Heilige Geest. Ze waren allemaal goed beschermd. En niemand was bang. Niemand was bang. Ze hebben Satan en de demonen tegen gestreden. En ze waren vervolgd. En ze wisten dat de Heilige Geest in was. Dus ze waren bang voor Ze hebben alles overwonnen totdat God tijd was om een geest te nemen. Zij waren mensen zoals jij. Kunnen wij dat niet doen? Waarom zijn we steeds bang? Waarom laten we onze bewapening vallen? Daarom zijn we bang. Altijd bang. Je slaapt met angst. Je bewandelt met angst. Halleluja. Amen. God geeft ons de vrijheid. Maar we moeten daarmee oppassen. Want God houdt iemand niet vast. Hij geeft ons eigen geest. Maar jij moet je eigen deel pakken. Waardoor God zijn deel kan doen. Iedereen moet weten dat je beschermd bent. Je bent beschermd. Maar wij moeten dus onze bewapening niet laten vallen, weer gaan oppakken. Kom terug naar je gebedsleven. Kom terug naar het lezen van het woord van God. Begin weer nachtwacht te staan. Begin weer te bidden. Begin weer te zoeken naar hoe jij verbonden kan zijn met de Heilige Geest. Ga weg uit allerlei afleidingen. En je zit 5 uur lang. Je bent 5 uur lang op Facebook. En je kijkt even naar foto's.
alleen maar verhalen. Alleen maar lachen. Ga je bewapening pakken om het woord van God te nemen en om te bidden. Alle tijd heeft gegeven aan Facebook. Aan allerlei sociale media platforms. Binnen 24 uur. En misschien maar 30 minuten tijd voor God. Hij heeft alles gegeven aan de wereld. Hij gaat zien dat zijn werking in jou is en hij zal doen wat hij wil. En je kan je toch niet beschermen, want je bewapening ligt op de grond. Mogen God ons helpen? Wij moeten onze heilige relatie dragen. God heeft tot ons gestuurd. Ieder kind van God heeft hij. We hebben de geest van God. En die heeft ons eigen geest gestuurd. Daarom moeten we onszelf ook kunnen beschermen. God beschermt mij. En jij moet jezelf ook beschermen. Kom je niet alleen zondag in de kerk. Beschermen komt niet omdat je een bepaalde dag voor bent. Elke seconde van je leven. Zolang je nog leeft moet je jezelf beschermd houden. God beschermt me, jij moet je eigen deur openen. Zolang je op de wereld ziet, zie je dingen die omgaan. Je moet jezelf kunnen beschermen. Halleluja. Amen. Protection divine. Goddelijke bescherming. Je bent beschermd. Daarom, wij moeten stoppen met bang zijn. We moeten weten dat we een grote God hebben. We hebben een krachtige God. Jezus Christus heeft al voor je gestreden. Wij vechten niet met Satan. Wij kunnen hem ook niet aan. Wij vechten ook niet met demonen. We kunnen ze ook niet vastbinden als geesten. Wij zijn Alléluia. Amen. Atika na Satana, atika na démon na se. Jezus heeft Satan als demon op de wereld gedaan. Er komt een tijd dat ze worden vastgebonden en in ze worden gegooid. Il faut tous se défendre Wij moeten onszelf kunnen beschermen met de bewapening die wij hebben gekregen. Daarom moeten wij de bewapening weer oppakken. En terugbrengen naar ons, om ons te kunnen beschermen. Mogen God ons zijn woord. In de naam van Jezus Christus. Laten we opstaan. Begin te bidden. Je weet de bewapening die het laat komen zit niet meer in jou. Vraag Heilige Geest met dit laten zien. Om die bewapening terug te pakken. En om jezelf weer te verdedigen tegenover Satan en zijn demonen. Bondela kwa na vida yo. Ozana posa protection divine. Bano bazana posa protection divine. Mobile no mwasi bazana protection divine. Bondela ndeko. Chopotinda ki malobala yo. Olobike la protection eza domaine na yo. Osala mpo na biso. Tikate nzambe. Biso nyonso tolandi maloba onkolo. Oyo tokwesaki baarmi ya molimo ezo makati na biso sunga biso nzambe longola biso na kati na bafaiblesse longola biso na kati na ignorance na kati na badoute longola biso na kati na kobanga banzambe latia biso mikundu ya molimo santo nzambe tona poso tozaso rempli na nguya molimo santo po tete bakose défendre liboso ya mongo na satana kolo sunga bandeko nanga basi sunga bandeko nanga mibali bafrère na basere oyo badepozaki baarmi na bango quelque part nzambe moma oyo tindi maloba na nkolo molimo santo tovite nkolo revele ndeko nanga mwasi revele ndeko nanga mobali akwesaki armi nini azongela ngo soki vie de priere pesa vie de priere soki nzambe vie ya kogene azongela vie ya kogene soki nzambe vie ya baretraite azongela soki vie ya kosala baveye azongela vie ya koluwe na adoration ya louange azongela na kombo na yesu kristo nzambe tota biso na baarmi spirituelle avec momona satana kokozwaka biso bomoi na biso tekolo tona posa protection fili chaque jour afin na biso en attendant tozali kozela kozonga nkolo yesu kristo ndeko bondela nkolo yesu kristo asasala nyonso na ekulusu alobaki tout a compris satana azalaki depuise na bademo na ye abotela autorité pouvoir puissance azongisela biso ndeko oza na autorité oza na puissance pouvoir nkolo apesa yo oza na moya komba
marcher sur les serpents, c'est bon à Satan. Vous allez voir comment marcher sur les scorpions, c'est bon à démon. Vous avez l'autorité, on a pouvoir. Mais amis, on ne pose pas qu'ils ont encore pour se défendre. Attends, on sera bon, on a moins assez. Merci. Amen, amen, amen. Ba arme spirituelle les arts réels. Bien aimé, n'attends témoignage moko. Il y a ex-magicien qui a bongola motema. Ik heb ooit een getuigenis gezien van een ex-magier. Azalaki na mwasi ya sirène. Hij had een vrouw mais amona na boete ka yemuka mona. Alleen hij kon haar zien. Akendaki quelque part akutani na fille moko ya kitoko asepelaki na ye. Die hij heel leuk vond. Mais alobaki na ye te. Alobi na fille yango eloko te. En hij had niets tegen die vrouw gezegd. Fille yango pa yebi ye te. Ayoki pe. Hij heeft ook niks gehoord. Amoni même pa ye. Ze heeft hem ook niet gezien. Mais ye asepelaki ne kana motema. Maar hij was wel gewoon blij. Mais lera azongi na ndako. Toen hij terugging naar zijn huis. Hij kokuta fille wana na ndako. Zag hij die mooie vrouw in zijn huis. Abi mwa moso akomi andeni nga soli na en hij schrok. Hij zei, hoe komt zij in mijn huis? Want ik heb niet tot het met hem gesproken. Die zeemermin zei. Yango nga na zwi elongi na ye. Je vond haar leuk, dus daarom dat ik haar zoek haar op, dan zien we hoe we dat vinden. Die vrouw was overleden. Omdat ze niet beschermd was door God. Ze kende God niet. Ze is zo uit het niets gestoken. Ze heeft niets gedaan. Zodat de Heer ons beschermt. De dag dat ze vroegen om zijn vader op te offeren. Die vader was een diaken, hè? Hij telt geld in de kerk. Hij zag die vader met vuur. Waarom? Omdat die vader beschermd was. We moeten God vrezen. We moeten God gehoorzamen. Dat de Heer ons beschermt. Zodat hij voor ons zal vechten. Gevechten die wij niet met ons blote ogen kunnen zien. Amen, amen. Amen. Pour un pasteur. Salam
cette assemblée, Emmanuel, vous avez une fête. Wanneer jullie hier in de gemeente een feest hebben, vous nous invitez. Dan nodigen jullie ons altijd uit. Et quand nous venons, en wanneer wij komen, nous nous réjouissons ensemble avec vous. Dan zijn we met jullie. Nous mangeons, we eten samen. Nous buvons et nous louons notre Dieu. En wij prijzen samen onze Heer. Et aujourd'hui, vandaag, vous êtes en train de traverser des moments difficiles. Bevinden we ons in een moeilijke periode. Votre maman pasteur a perdu sa sœur. Moeder pastor heeft een zuster verloren. Votre papa pasteur a perdu son père. De pastor heeft zijn vader verloren. Et aujourd'hui, vous avez perdu votre bien-aimé que vous aimez tant, je le sais. En hier hebben jullie ook een broeder verloren waarvan jullie heel veel houden. Et je disais bon, je dis que je dois venir. En daarom wist ik dat ik moest komen. La Bible déclare. De Bijbel zegt. Réjouissez-vous avec ceux qui se réjouissent. Dat we blij moeten zijn met de mensen die. Et pleurez avec ceux qui pleurent. En moeten huilen met de mensen. Quand vous êtes dans la joie, nous venons ici. Wanneer jullie in vreugde zijn, nous nous réjouissons avec vous. Dan zijn we blij met jullie. Et quand aujourd'hui vous pleurez, nous devons être là pour pleurer ensemble avec vous. Samen te huilen. Est-ce que quelqu'un peut dire amen? Amen. Mais j'aimerais qu'on fasse quelque chose. Maar ik wil dat we één ding doen. J'aimerais qu'on fasse quelque chose. Ik wil dat we één ding doen. Est-ce que maman pasteur, la femme de pasteur Nelito, est-ce que vous pouvez venir, maman, avec votre Bible de Lingala? J'aime cette Bible. J'aime la façon dont vous lisez cette Bible. Alléluia. Est-ce que nous pouvons tous nous mettre debout, s'il vous plaît? Kunnen we met z'n allen staan, alstublieft? Venez, venez. Maman pasteur, maman Elali, venez, venez avec moi, venez. Venez, entourez-moi. Maman pasteur, viens ici. Je vais être au milieu de vous. Alléluia. Amen. Est-ce que vous êtes là? Tout le monde est là. Is iedereen hier? Maintenant, nous allons lire la parole. We zullen nu het woord lezen. Alléluia. Maman va lire à Lingala. Moeder zal lezen in Lingala. Et moi, je vais lire en français. En hij zal lezen in het Frans. 1 Thessaloniciens. We gaan lezen in 1 Thessalonicense. 1 Thessaloniciens chapitre 4. 1 Thessalonicense, hoofdstuk 4. Vous êtes là, maman? Nous allons tout simplement lire la parole. Accordez-moi 2 minutes et je vais laisser. 2 minutes seulement. Ik heb 2 minuutjes van jullie tijd nodig. Tu es là, ma soeur. Je vous attends. Prends tout ton temps. 2 Thessaloniciens. Pardon, 1 Thessaloniciens. 1 Thessalonicense, hoofdstuk 4. Chapitre 4. Est-ce que tu peux commencer de lire à partir du verset 13? En we gaan lezen vanaf vers 13. Jusqu'à ce que je vais vous arrêter. Au nom de Jésus. Écoutez, suivez très bien, peuple de Dieu. We moeten goed volgen. Suivez la lecture. Bandeko, tolinga, bolonga, bandeko, tolingi, bolongola, ntembe. Pona makambo etali bato bakufa. Po bozala na mawa te lokola bato mosusu oyo batielaka Nzambe mitema te. 14. Pamba te tondimaka ete Yesu akufa pe asekwa. Ekozala ndenge moko na bato oyo bakufi lisanga ya Yesu Nzambe akoyamba bango esika moko na ye. Alléluia. 15. Ya solo makambo nalobi na bino euti na nkolo biso bato tozali nanu na bomoi mpe totikali ti mokolo nkolo akoya tokoleka bato bakufa ata moke te. Pamba ete mongongo ya mokonzi ya baangelu mpe kelelo ya Nzambe ekopesa mitindo. Bongo ye moko nkolo akowuta na likolo, akowuta na likolo mpe akokita awa na se. Alléluia. Na ntango bato bakufa oyo bandimelaki Kristo bakosekwa liboso. Alléluia. Na nsima biso bato tokozala nanu na
bomoi nzambe akomema biso na bango na mapata po tokende kokutana na nkolo. Écoutez, comment il termine le verset là? Continue. Boye tokozala seko esika moko na nkolo. Continue. Bolendisana na maloba oyo pona kolongola mawa. Alléluia. Alléluia. Écoutez en français, chers frères, nous aimerions vous dire encore quelques mots au sujet de ceux qui sont endormis. La Bible dit ceux qui sont endormis. Et leur dernier sommeil, nous ne voulons pas vous laisser dans l'ignorance. L'incertitude à leur sujet, afin que vous ne vous désoliez pas comme les restes des hommes qui n'ont pas d'espérance. Je suis venu vous dire une chose. Je suis venu vous dire que l'évangéliste Édouard n'est pas mort, mais il dort. Il se repose. Alléluia. Amen. Tilburg. Ensemble Emmanuel. Sachez que le jour où le Seigneur viendra, de dag dat de Heer terugkeert, le jour où les morts en Christ ressusciteront, dat is de dag dat de christenen. Je suis venu vous dire que nous verrons notre évangéliste. Nous le verrons. En vélo, nous verrons notre frère qui est mort, qui nous a laissés. En Roumain, ils verront pasteur Fritz qui est parti. En Verse, là où nous sommes, nous verrons pasteur Mukendi. Le jour là, quand les morts en Christ se ressusciteront. Nous les verrons. Nous verrons, nous allons voir pasteur Matondo. Nous verrons tous ces bien-aimés qui sont morts en Christ. La Bible déclare, nous ne les dévancerons pas. Dat wij ze niet eerder zullen komen. Ces jours-là, op die dag, les jours où nous verrons, die dag, oh yo papa niati. Yes. La Bible dit en un clin d'œil. In een oogwenk. Nous serons transformés. Worden we getransformeerd. Nous serons changés. We worden veranderd. C'est pourquoi la Bible dit. Daarom zegt de Bijbel. Il faut pas rester affligé. Dat wij niet in verdriet. Comme maman nous a dit. Zoals moeder heeft gezegd. Nous allons pleurer, oui. We moeten huilen, ik weet Parce que la séparation, ça fait mal. Want scheiden doet pijn. Mais en pleurant, maar terwijl we huilen, sachez qu'un jour nous verrons notre frère. Dat wij onze broeder weer terug zullen zien. Et nous serons ensemble avec lui. We zullen samen zijn met hem. Avec le Seigneur. Met de Heere. Maman nous a dit. Moeder zei. C'est le train. Het is een trein. Lui il est descendu. Hij is uitgestapt. Mais nous continuons. Maar wij gaan door. Mais en continuant. Maar terwijl wij doorgaan. Demandons au Seigneur. Vraag aan de Heer. De garder la foi comme évangéliste Niat. Om de hoop te hebben zoals. De servir le Seigneur comme évangéliste Niat. Dat wij onze Heer zo dienen. Vous comprenez? Begrijpen jullie dit? Restez unis. Dat we één moeten blijven. Restez unis. We moeten één blijven. C'est dans les moments pareils. Want het is op zulke momenten. Et on comprend qui est l'enfant de la maison. Dat we dan weten wie de kind is. C'est dans les moments pareils. Op zulke momenten. Qu'on doit se serrer la coude. Moeten we samen zijn. Qu'on doit être ensemble. Dat we moeten samen zijn. Qu'on doit pleurer ensemble. Samen moeten huilen. Qu'on doit se supporter ensemble. Dat we samen. C'est dans les moments pareils. Alléluia. Amen. Est-ce que vous êtes avec moi? Est-ce que quelqu'un peut dire Amen? Je prie à toi. Tout le monde nous chantons. Dans la souffrance, je prie à toi. Je
Alléluia. Dans la joie, je prie à toi. Je prie à toi. Le Dieu de Pasteur Alberto, le Dieu de ton serviteur, le Papa Willy, le Dieu de toutes les servantes de cette assemblée, Emmanuel, nous venons vers toi pour dire merci. Merci parce que c'est toi qui nous as donné Papa Nyati et c'est toi qui as décidé de le reprendre. Nous te disons merci pour cela, Père. Nous croyons que notre frère se repose. Nous croyons que notre frère est dans le main de Père Abraham. Et il se repose. Nous nous sommes restés. Wij zijn gebleven. Nous avons mal au cœur. Wij hebben hartpijn. Parce que la séparation, ça fait mal, Père. Omdat het scheiden pijn. Nous pouvons pleurer, Père. Wij kunnen huilen, Vader. Mais Seigneur, nous savons une chose. Maar we weten één ding. Et que tu es toujours avec dat nous. u altijd met ons bent. Et nous marchons toujours avec toi. En wij wandelen altijd met u. Seigneur, nous te prions. Vader, wij spreken de soutenir cette assemblée. Dat u ons steunt. Dans ces moments difficiles. Op deze moeilijke momenten. Qui sont en train de traverser. Dat wij. La Bible déclare. Même si je marche dans l'ombre de la vallée de la mort, je ne craindrai aucun mal. Quand tu es avec moi, nous croyons que tu es avec nous. Nous croyons que tu nous donneras la force de traverser ces moments difficiles. Nous croyons que Seigneur, ton serviteur là où il est, à la montagne, tu lui donnes la force de traverser ces moments difficiles. Seigneur, Vader, console, Père. Troost ons. Seigneur, Vader, bande le cœur qui est touché, Père. Seigneur, troost onze harten. Fortifie ceux qui sont dans la faiblesse, Père. Geef de mensen kracht die Merci. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Zambé nabo moyepe na ngoya. Opamboli biso na nzela parole. Mwana oyo tindelaki biso Nzambe. Ezali bilei kolisa ba ame na biso. Toyambi yango na esengo. Amen. Mpe komela kati na biso na kimia. Kolo na bolimo monene ozali kotalisa biso. Nani na mokili akotalisa biso molimo oyo soki yo te. Nzambe kolomona biso na bandako Nzambe
totamboli na biloko ezali kotambisama na maboko na bato mituka to na bavelo to na makolo tozalaki na pouvoir wapa na biso te tozalaki na pouvoir komitambwisa na biso moko te ezali yo nzambe na nguya oyo otambolaki na biso kolo koya na biso toyebi ke opesaki biso force énergie ya kosala mouvement nyonso po tosangana ensemble les saints. Alléluia, alléluia, amen, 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 amen. Mwana nzambe tokobosana te toza reconnaissant tokozala bengrand te nzambe merci na ntango topasi en temps kitoko opamboli biso na balouange badoration opamboli biso na baprière moloba oyo ekamba baki na ngoye molimo santu toza reconnaissant nzambe moloba no ezali kotangisa biso moko te akoyeba na ozonga ndenge wana toza na kondima nzambe tokozonga rempli na paix na esengo na mitema na biso toza rempli na consolation spirituelle ofandisi na mitema na biso nzambe toza béni mapamboli tozwi bato na mokili bakokozwango te nzambe kolo merci ndenge opamboli biso na mokolo oyo toyebi ke nzambe ezalaki ntan moke tosanganaki etanke basantu na présence na yo me yo kozala na biso kino yesu kristo okozonga okotika biso ata mokolo moko te nzambe mpo tozali bana no papa yango wana tomitiki susu maboko no nzambe tokotika esika oyo tosanganaki tokozonga esika tokutaki bandako na biso me toza na kondima olobiki baoyo basimbami na loboko na nguya ni satana ni bademo baza na pouvoir te ya kotushe bango tika te tozala baintouchable intocable au nom de Jésus kolo nano tobimi te tobandi konvoke puissance ya descend esokola banzela tokotambola esokola banzela na biso bandako na biso tikaki makili akende kozinga yango na avance afeke moko na satana azala aveugle totalement ngo na biso te kolo nazali kobondela mpona lingomba mobimba kotika basantu nyonso tu tosanganaki moko lelo baser bafrère bana biso mike to mikolo nzambe loboko nango ya nzambe kompanie moko na moko nzambe kompanie moko le mois de mer esika bautaki nkolo tambola na bango na bamois de transformaki bango na esika nzambe ntango tozali kokóma na bandako na biso tokobosa te koglorifie kombono kodore kombono mpe koluwa lisusu encore glorie merci encore yango na nzambe na kombo na yesu kristo bana nzambe nasengi kimia na nkolo eumela na bino esengo na nkolo eumela na bino basante na biso basante de fer nabengani pepe nyonso ya bagripe ekende mosika na bino tika te makila na nkolo seku ezingila bino ezingila bana to bafamille oyo batikalaki mosika na biso nkolo toza na kondima semaine tokobanda lobi lendi bana bakozonga bakelasi